Buongiorno, ik ben Maurice en ik ben in Milano, want het is Milan Design Week. Ik ga onder andere een art exhibition bezoeken van Kia, waarbij zij hun nieuwe designfilosofie presenteren, genaamd Opposite United. En ik krijg de kans om verschillende topdesigners te ontmoeten. Andiamo! So, Mr. Habib. Yes. Can I say Karim? Yes, please. Karim Habib is Head of Kia Global Design en Executive Vice President. Hij is verantwoordelijk voor het design van de auto's. Dat wil zeggen exterieur, interieur, kleuren en materialen. Daarnaast speelt hij een belangrijke rol bij het bepalen van de toekomstige ontwerpstrategie en de identiteit van het merk Kia. Waaronder dus Opposite United. Maurice, terug naar jou. What can you tell us about the exhibition? Well, A lot. no, this exhibit is, it's our design philosophy, but in essence, it's a sort of sneak peek into the creative process, if you will. It's not really so much about the cars themselves, but it's about the inspiration behind cars, how we as a design team work with a design philosophy or design principles, and how we use them in our day-to-day process. Can you tell us about what we'll be able to see here? Yeah, the philosophy is called Opposites United, and it's really another way of talking about contrasts. When you step into it, there's already a pretty big sort of shock, I guess, when you do, because inside it's video installations, and all these video installations are about, they're abstract descriptions of contrast. Life is full of little contradictions and paradoxes and things that sometimes don't match or things you don't expect. And I think that's something actually quite rich, and that's it's quite inspiring. It can be really positive if you embrace it, if you learn to live with it. Okay. We talked about Seoul a little bit briefly before. I think Seoul is a pretty amazing city for many reasons, and one of them is the idea of contrast. So Seoul is a city that is incredibly, fast and high-tech and has modern buildings that are popping up everywhere. But at the same time, there's some neighborhoods where the manufacturing was, and still have some sort of old semi-rundown buildings that have been gentrified or turned into cafes and galleries and things like that. That contrast, that richness of diversity, that will be our guiding principle. When is a design a good design? So to me, any good design needs to feel authentic and look authentic. It looks like an electric vehicle, it looks like a family vehicle, it is an SUV, it has certain capabilities to go to roads that are more off-road. So to me, any good design needs to feel authentic and look authentic. And I believe it is, and I hope that's what everybody else will see. What can we expect of Kia in the coming years? I'd like to think that for Kia as a whole, it's a continuation or a continuity, Yes, we have a new design philosophy, we're rejuvenating the brand, but I think that's only been possible because the brand has been constantly improving, constantly growing over the last decade. So we're kind of building on that. Jochen Paesen is Head of Kia Interior Design. En onder zijn leiding ontwierpen de teams de laatste modellen. Naast interieurdesign weet hij ook alles over sustainability bij design. Wat zijn de laatste ontwikkelingen als het gaat om interieurdesign? Alles is connected. We hebben enorm veel digitization die komt. En dat zorgt ervoor dat we toch wel anders moeten gaan denken. Digitization geeft ons de mogelijkheid om veel meer individuele zaken op te roepen voor mensen. Dus jij hebt misschien andere functies die je graag gebruikt als iemand anders. En dat geeft ons die flexibiliteit. Maar dat zorgt er ook voor dat we moeten kijken hoe dat je met digital surfaces in contact komt. Touch surfaces zijn niet altijd goed voor automotive interiors, omdat we nog altijd aan het rijden zijn, omdat we nog altijd multitasken. Ja. Hoe kun je die voordelen van digitization brengen zonder dat usability, zonder dat intuitive interaction slechter wordt?
Hoe implementeer je sustainability in interieurdesign? Bij Kia hebben we een must-have sustainability items ontwikkeld. Dat is een soort van foundation die we in al onze toekomstige auto's gaan omzetten. Bijvoorbeeld fabrics, stoffen. En die stoffen zijn gemaakt uit recycled fishnets, bepaalde recycled plastics en zorgen ervoor dat we enorm goed en high quality, aesthetically beautiful materials kunnen brengen naar het interieur die dan ook sustainable zijn. Maar onze plastics die we gebruiken, proberen we ook bioplastics te maken van corn, van verschillende materialen, om de hoeveelheid aan virgin plastics te reduceren. Dus dit zijn altijd die combinaties van zaken die ervoor zorgen dat sustainability lasting en strong effect hebben. Oké. Hoe vertaalt de filosofie van Opposite United zich naar interieurdesign? De Opposite United filosofie zijn we 3 jaar geleden begonnen en het ging toen om het idee dat opposites, zaken die misschien niet altijd samenpassen of die we niet samen verwachten, dat die nieuwe ideeën brengen. Wij gebruiken Opposites United als designers om ons out of that comfort zone te brengen. Opposites United is geen end result. Het mag geen endpoint zijn. Het is eigenlijk het begin om creatief te denken en om altijd in beweging te zijn en die inspiratie te gebruiken. Ja. Wat is het tof om in Milaan te zijn in de week dat het draait om design. En om de kans te krijgen om in het hoofd te kijken van topdesigners. Dat heeft ervoor gezorgd dat ik alleen nog maar meer benieuwd ben naar wat zij de komende tijd gaan ontwerpen. Tot de volgende.